Ja, op zich het politieke werk verhoort net voor u. Nee. Het is nu hoe het met de wethouders, hoe dat gaan is. Maar ja, één wethouder die had natuurlijk een fantastische baan gekregen in Kaspelen. Nou, en de oren die zie ik het nog werken. Dat is een beetje het politieke verhaal wat gebeuren kan. Ja, want ja, in september in de nieuwe coalitie staat gemeentebelangen CDA, CU, FNP en FNP. Hoe viel dat voor hem toen dat verder ging? Ja, op zich, wie dat eigenlijk had natuurlijk, want het was eigenlijk de enige coalitie die een meerderheid krijgen kon. Maar het viel voor u net zo goed, omdat met name het CDA en de ChristenUnie in een mei gingen. En vooral het verhaal van het AZC. Zij winnen altijd voor een AZC voor 250 mensen. En nu staat er in het coalitieakkoord dat ze akkoord gaan met 100. En dat viel voor u net goed. Ja, dat snap ik. Maar kiest aan mij dan excessen dat je misschien uiteindelijk wil, je zin krijgen? Of net? Nou, ik wil net praten hoe maar ik vind het verschrikkelijk dat er net naast het C komt. Ja. Dus je kan net praten hoe je zin krijgt. En de discussie over een AZC, dat verneemt ik wel in heel Nederland, is een moeilijke discussie. We zitten met een coalitie in Den Haag. Het verhaal is, als ik met COA bel je, dan zei er COA, er kan geen lidstaten AZC's komen. De FNP zei, het kan wel. Ja, en dan vragen we daar specifiek naar. Het blijkt nou dat de nieuwe minister absoluut geen lidstaten AZC's had willen. Dus die AZC van 100 is onmogelijk, omdat het helemaal niet efficiënt is. Het moet beveiligen worden. Er zijn kosten van hoe komt het al hier? Daar hebben we al heel veel vragen gesteld. En het is nog steeds net duidelijker. En dat is jammer, want er is behoefte aan opvang. Ja, dat is ik zo, want dan wil ik wel praten hoe 2 keer 100, heb ik begrepen, of niet? Nee, op dit moment niet. Er staat 100 staat er in het coalitieakkoord. En 2 keer 100, ja, dan praat wij maar staan, wat is de locatie. Ja. De minimale omvang is eigenlijk 250. Als het 100 dost, ja, dan was een dependance van Burgum of van Drachen. Hoe komt het met de beveiliging? Hoe komt het met de band die in Squalen maakt? Die maakt waarschijnlijk naar Burgum of naar Drachen naar Squalen. Ja, dat wil je eigenlijk net. Nee. Dus, en dan gaat het naar de locatie. Ik bedoel, de locatiediscussie is echt behoorlijk best. Ja. Als ik nog even waarom naar die breuk die ontstaan is. De camera die van hem ook over was. Het is toen kapot gegaan op dat punt om dat AZC we hebben het correctelijk hier. Maar goed, ja, je hebt echt wel wat geloven dat het de oude tijd toch net zo de koord acaderen in die hele coalitie. Klopt dat? Ik bedoel, het zijn wel verschillende partijen, maar het is eigenlijk knap, niet alleen om het AZC, maar ook dat de FNP en gemeentebelang in één keer met een verhaal kwam van opvang van extra Oekraïners. Ja, en wij in de wethouder had constant zijn. En ik had ook regelmatig in de reed zei, door dat nog net. Want er zijn 2 aparte dossiers. Ja, ze wonen dus extra opvang van Oekraïners. Wat blijkt nou? Kost 2,1 miljoen euro krijgt bekend worden. Dus dat valt al weer al. Het wil wie altijd al zijn. En de wethouder had jij in de reed. Nou, het kost minimaal 1 miljoen. Dat kunnen we niet betalen als gemeente. En we hebben een wettelijke taak. Ja, we kunnen het op verdienen. Er moet nog 43 opvangen. Dat wordt heel moeilijk, wordt dat. Dus dan denk ik, maar als je dat helpt erbij, omdat met name uit de achterban van de FNP en gemeente, maar dan wel geloven kan, ja, waarom ben je met instemd met dat AZC-verhaal? Want ze roepen heel dit aard en schaal. Ja. Nou, als dan 250 vluchtelingen praat door een gemeente van 44.000, dat is een heel procent. Ja, wat is dan aard en schaal? Ja, dat klopt. Nou, het wordt er nog even, dan hebben we het krijgt al van de burgemeesters die je van jou ziet, nog even, dan hebben we verkiezingen. Ja, klopt. Dat gaat snel. Ja, maar goed hier. Ja, dus je bent wel daar hier om klopt. Ja, de beste. Ja, dat komt natuurlijk. Dat verneemt ik wel in de omgeving wel dat het wel speelt erbij. Je moet gewoon het hele hier wat er omkomt, moet je beslissing nemen. Wat wil je als partij? Ja.